Hi, ik ben Rick van de Alignment Techniek. Ik wil het even met jullie hebben over TED Nature. We hebben een ochtend, middag of avond georganiseerd waarin je direct in contact kan komen met je mogelijkheden, potentieel in plaats van onmogelijkheden. Hoe kan je dat doen? Via korte oefeningen, moves genaamd, in ons Mind Emptiness Center, wat midden in de natuur ligt, waar geen ontkomen meer is aan de natuur. Een directe manier om op een natuurlijke manier in je eigen potentieel te komen. Je bent van harte welkom en wie weet, tot dan.